Morgen om 3:15 is het dus de beurt aan de profs om te schitteren in Kokseiden. De absolute topfavoriet is uiteraard de wereldkampioen Wout van Aert. Hij ging vandaag langs bij de Kokseidse luchtmachtbasis voor een ultieme verkenning van het parcours. En Van Aert zag dat het goed was. Hij was er vroeg bij vanmorgen. Om 10:30 trekt de wereldkampioen zich op gang voor een doorgedreven studie van het Kokseidse zand. Het draait maar om één vraag aan de kust. Moet er nog zand zijn? Ik heb het gevoel dat het zand wel wat vaster ligt dan de Eurobeker in oktober. Er zit wel meer vocht in de grond en dat gaat toch voor zorgen dat er nog iets meer rijden is. Het is wel technisch, dus je zult techniek nodig hebben om er door te geraken. Maar het ligt vrij bereidbaar en aan de finish is het zo goed als droog. Dus ideale omstandigheden, denk ik. Dat verhoogt alleen maar de druk, want dan lijkt het misschien meer in je voordeel. Ik weet niet welk parcours meer in mijn voordeel is hier. Als het hier modderig is aan de aankomst, dat zou me ook goed liggen. Als het zand extreem los is en veel lopen, dat zou me ook goed liggen. Dus ik denk dat de druk die mensen mij willen opleggen, dat die altijd even groot gaat zijn. De enige druk die een ontspannen Van Aert blijkbaar zorgen baart, is bandendruk. Morgen mikt Van Aert op zijn derde proftitel op rij, na Lille 2 jaar geleden en Oostende vorig jaar.